Vandaag besteden we aandacht aan een actueel thema. Het sluiten van de kleine basisscholen. Het is een landelijke trend dat scholen hun deuren moeten sluiten omdat ze te klein worden en niet meer kunnen zorgen voor kwalitatief goed onderwijs. In de gemeente Venray is inmiddels de basisschool van Vredepeel en Heide gesloten en ook de basisschool van Veulen wordt met sluiten bedreigd. Hoe anders was dat 40 jaar geleden, toen het dorp Veulen nog beschikte over een grote basisschool en zelfs een kleuterschool had. U gaat straks kijken naar een reportage uit 1976 waarin de wisselwerking tussen het dorp en de kleuterschool centraal staat. Hoe dachten ouders, leerkrachten en zelfs de pastoor over de kleuterschool? En hoe zag het leven van alle dag er in het Veulen uit? U ziet het vandaag in Venray van toen. Nee, dat is niet fijn dat hij niet goed kan lopen. Dat vindt hij niet fijn. Deze kinderen hier weten allemaal wat een kip is, wat een haan is, wat kuikentjes zijn. Dus het is voor hun eigenlijk al een bekende situatie en dat geeft hen wel een gevoel van zekerheid. Ze hebben allemaal wel iets gezien wat ze ook kunnen maken, ieder dan naar hun eigen mogelijkheden en naar hun eigen kunnen. Maar dat is dan ook niet zo belangrijk. Het eindresultaat, als je maar gewoon ziet dat het kind gemotiveerd werkt, dat het bezig is. En dan zijn ze ook veel bewuster bezig en veel intensiever. Nou, voor het project zijn 4 geïsoleerde kerkdorpen uitgekozen. En hier in de regio Noord-Limburg. En dat zijn Amerika, Koningslust, Siebegewald en Veulen. Wat is nou precies het doel van dit hele project? Ja, kortweg gezegd zou je kunnen zeggen het opheffen van de scheiding tussen de thuis- en dorpscultuur en het onderwijs. Omdat het onderwijs meestal helemaal niet direct aansluit op die cultuur thuis en in het dorp. En dat proberen we dus nou wel te bereiken. Nou, wat is dat? Nou, maar een broodje pak je niet, hè? Moet ook morgen iets meenemen, een schooljas. Wat dan? Eierschaal. Eierschalen? Ja. Hoeveel? Maar een drinkwijze. Nee, dat is mooi. Hé, opschieten. Tok, tok, tok. Anders zijn we rustig klaar. Tok. Ik ben friedafrein. Ja, ik vind het lekker. Die moet ik mee schoonnemen morgen. Moesten er 3, hè? Is dat te veel? Ja. Dan moeten we een paar uitpakken, hè?
Eens kijken, de mooiste nemen we mee, hè? Dat vind ik mooi. Nou, doe jij eens stellen dan. Hoeveel zijn het er nou? Dat is er één. Nog geen klein. Oh, de dopjes thuis laten dus. Je ziet ergens misschien meer de mogelijkheden die jouw kind heeft. Als je alleen een rapporthuis krijgt, dan, ja, dat ziet er misschien ook wel een heel beetje uit, maar doordat de ouders erbij betrokken worden, zien ze meer de capaciteiten die een kind hebben, dacht ik misschien. In die zin. Klein. Vader, een speelgoedbeleid. Dat is een grote stapel blaadjes, rechter. Ja, dat is nu de reclame en dan de Ruper die elke week opnieuw uitgegeven wordt, waar de meeste intenties van Leunen in staan, de meeste intenties van Veulen en verschillende acties die gevoerd worden in de twee parochies. En dan moet ik ze eventjes op gangorde leggen. De kinderen op de school die nemen die mee straks. Wat vindt u nou van die nieuwe dingen die ze daar doen? Ik vind die reuze goed. Ik wou zelfs dat we op godsdienstig terrein een soort projectje hadden wat zo werkte. Dat was zeker zo leuk. U bent de godsdienstonderwijzer op de lagere school? Op de lagere school, ja. Daar ga ik 2 keer in de week naartoe. Vrijdags en dinsdagsmorgens. En dat doe ik nog zo wat altijd een beetje op misschien een ouderwetse manier, zo van vroeger. Probeer het een beetje aan te passen. Maar zo gewoon die projecten die ze van hoge hand ons geven, die vind ik niet zo geschikt voor de kinderen. Dan hebben ze geen echt godsdienstig onderwijs. De Ruper brengen van deze week. Ja, fijn, dank u Met de wel. berichtjes weer. Ja, Veulen fijn. en Leunen. De schoolberichtjes. Dank u wel. Ja, ja. Pootjes mooi, kijk die buiten als het niet is komen, hè. Krijg je zo'n dikke poot. Ja, zie je dat? Zo ben je klaar, Jos? Juffer, kom zo nog een keer eens kijken, hè? Ga mee. Dit is klaar. Dus was het vroeger een beetje als bewaarschoolidee vonden. Hebben die kinderen die toen maar naar school, dan zijn ze fijn veilig opgeborgen. Juffrouw is maar met ze bezig. Maar nee, dat idee, dat is er toch al, dat is er toch al lang niet meer, geloof ik. Ja, ik heb de boom. Op de kleuterschool kan je echt in de middag erheen gaan en mee bezig zien, dat vind ik wel fijn. Die zien gauw wel, die jaren. Dat ze zo klein zijn. Dat vind ik wel fijn. Ook om te zien wat ze doen, hè. Dat alleen dan. Vind ik wel. Ja. Maakt u daar tijd voor? Nou, soms nog, ja. En als er iets is om excursie te gaan of zo, dan word ik wel gegaan met je. Nou, vind ik fijn. Hier zijn we dan weer in het kippenhok. Zie jullie de kippetjes nou allemaal? Ja. Veel wat? Ja. Hoeveel kippetjes zitten er nou in zijn hokje? Wie kan die tellen? Hoe zitten erin? Tel eens. Jos, dat weet dat wel. En die vorm, er is in het roos. Tel eens. Hoe zitten erin? 5. Ja, Ja. 5. Zal ik eens zo'n kippetje eruit pakken, dan kun je het nog beter zien. Nee. Hoe dat zo'n kippetje eruit ziet. En zo
ook nog bang. Kijk eens. Is dat geen leuk? Nou kun je de kammetjes zien en de oogjes en de oogjes. Heb je mij geweten dat de kip oren had? Ik niet. Zit ik in die twee witte lelletjes, die dat in de oogjes. Ja, dat doet niks. Dat doet niks als eitjes leggen. Zullen we nou die eitjes maar hierin doen? Ja, op deur in de keuken. Ja, ja. Ik heb er wel in. Heb je er weer in? Ja, dan leggen we moeten een stratje wald in te krijgen. Heb die anderen dan toch? Kijk eens, dan zijn we helemaal hier. Oh ja, dat hebben ze allemaal. Dat is speciaal. Lekker was het, hè? Doen we het zo? Ja. Hier zijn het doekje bij. Oh. Je zag ook even je mond daar nog even af. En dan is het nog. Zo. Anders slorretje met chocolademelk. Op de wangen zit geen chocomelk. Ze nemen er altijd wat van mee. Dat vergeten ze toch niet, maar dat ze door hier zien wisten kijken naar die kippetjes, dacht ik wel. Er blijft altijd iets van bij. Maar of dat nou veel blijft, dat weet ik ook niet. Ik meen dat die nog allemaal meer, als je ze vraagt of dat ze, maar hoe ze het vonden, oh, dan vonden ze de cacao en die cake, dat vonden ze geweldig. Maar van de kippetjes, daar huurden ze toch niet veel van zeg. Ja, kom maar, wat is in mijn naam? Dat is nog dat toch koeken op? Nee, ik weet nog niet laden met het is op. Ik wie nog chocolademelk? Ik. Nou, wie moet er nog slag? Ik. Waar is die dan? Nee, niet op de kleuterschool geweest. Niks als de lagere school en dan de huisartschool en dan was het al afgelopen. Dan moesten ze thuis blijven werken. Hebt u er wel eens spijt van gehad dat u er niet in deze tijd groot geworden bent? Nee, maar je werd niet beter hoor. Ik vond het toen ook wel goed. Nou denkt je, ja nou is het heel anders, maar als ze het gemakkelijker hebben, dat weet ik niet. Dat leren allemaal, dat is ook nog mee niet zo gemakkelijk. Ga je met je neus de boven weg, Fanny? Is mama er aangemaakt? En wat gebeurt er nu met de boter? Nee. We blijven zitten, hè? Goed verwachten. Ja. Wat ben je? Ja, dat is eigenlijk wel zo'n leren. Ik vind het belangrijk dat ze eerst leren. Dus Zoveel mogelijk algemene ontwikkelingen, Ja. en daar kunnen ze nog altijd zien of die dat, misten zelf ontzettend. Je kunt nou al niet met de kinderen, als je op de vijfde klas horen zeggen, dan zie je al dingen die je gewoon al zelf niet meer weet. Dus je hebt zelf helemaal geen school gehad. Als de lagere school. En het boekje is klaar. Ga maar zinnetjes bij denken. Ik weet het, zijn we daar zo. Elk plaatje al? Ik vind het heel lang erg mooi. De kip is erg hier dan. Een mooie kip. Een haar. Een lieve haar. Dat Hollands praten, dat was, als je dat meer kost, dat was veel gemakkelijker als, nou, dat je dat niet kunt, dat plat. Want kom er dan niet verder uit terecht, je zult in het ziekenhuis terecht komen, zo, bij die dokter en zo, en als je dan niet Nederlands of Hollands kunt praten, dat is lastig, vind ik. Want er zijn er bij die eigenlijk zo als niet verstaan. Gewoon plat praten, dat ze gewoon niet
ook kunnen volgen als niet. En dan probeerde ze mogelijk Hollands ertussen, maar dat vinden ze zelf toch zo gek. Maar dat komt er zo vreemd uit dan, vind ik. Ja, dat is allemaal wat. Ja, dat weet ik niet. Als je dit op de video hebt, ja, dat is mooi. Wat bent u nu aan het doen, meneer de rector? Ik ben kruisen aan het maken voor op het kerkhof. Toen wij in 1968 het laatste kruis gemaakt hadden op het kerkhof, ja, toen moesten we voor nieuwe kruisen gaan zorgen. Maar zoals het overal is, op de boerderijen, in elk bedrijf, alles moet tegenwoordig groot opgezet worden. En dan kun je niet gaan zeggen, maak mij 20 kruisen, maar dan vragen ze ineens, kunnen we er geen 100 tegelijk maken. Dan moet je ineens van de kleine parochie 10.000 gulden op de tafel leggen. Die hadden we niet. Kijk, en de bejaarden zelf die het kerkhof verzorgen, die hebben er nog geen zin in. Oh.